Welkom. Mooi weer vandaag. Ik ga jullie meenemen op een kleine reis. De volgende 45 minuten, ik hoop dat ik niet zo heel erg uitloop, zal ik jullie een korte inleiding geven wie ik ben en wat wij doen en de leerstoel en een beetje bouwkunde aan zichzelf. Maar heel kort, dan zal ik het hebben over mijn cursus, het BakkieLab. Daar sta ik voor de meesten bekend voor. Ze noemen mij ook Dr. BakkieLab, omdat ik deze cursus heb opgezet en verder mocht doen. Daar sta ik het meest bekend voor. En dan de laatste helft van deze korte lezing zal ik jullie vertellen hoe wij niet alleen maar in kleinere schalen, maar ook in grotere schalen fouten maken en een omgeving creëren waar de studenten van kunnen leren door middel van het gebouw, onze PD-lab of onze PO-lab in het Nederlands productontwikkelingslaboratorium, uit te leggen. Het is het witte huisje wat hier om de hoek staat. Dat hebben jullie misschien af en toe gezien als je hier de Mekelweg langs loopt. We zijn van bouwkunde. Bouwkunde, dat zijn de architecten. We hebben een heleboel studenten. Dat zijn zo 2.500 of bijna 3.000 studenten. Dat verdelen we in totaal met zo ruim 1.500 medewerkers. Dat is best veel, maar we doen niet alleen maar onderwijs, maar ook onderzoek. Bouwkunde is opgedeeld in 4 verschillende departments, dus groepen van opleidingen en thematieken. Dat is architectuur, dat is echt architecten. Dan hebben wij stedenbouw, real estate en housing, dat zijn een beetje de managers. En wij zelfs, of ik ben vanuit de afdeling Architectural Engineering and Technology. Ze noemen ons ook de techneuten. En de architecten, daar zijn we vaak af en toe maar in een beetje in discussie. Omdat wij denken dat gebouwen niet alleen maar mooi moeten zijn, maar ook het moeten doen. Ze moeten duurzaam zijn, praktisch en ze moeten lang meegaan. En als ze dan zeggen dat is gek, dan ben ik best trots dat ze ons gek noemen, omdat wij denken dat dat heel belangrijk is. Wij doen van bachelor en masteropleiding. Ik zit meestal in het masteropleidingsgedeelte. En dit is dan onze afdeling. Dat zijn allemaal die techneuten. Zien er best vriendelijk uit. En wij dragen ook niet alleen maar zwart, daar zie je ook nog wat andere kleuren tegenkomen. Dit is mijn leerstoel. Daarboven de langste, dat is Tilman Kleine, dat is mijn baas. Die is sinds kort, een jaar of 1,5, is die inmiddels hoogleraar. Goeie vriend van mij, ik ken hem heel lang. Hij werkte in een andere leerstoel daarvoor. En wij zijn nu het team van Bouwproduct Innovatie. Best jonge team en het is altijd moeilijk ze allemaal vast te houden in zo'n setting. Dus het zijn allemaal gedreven mensen die echt de wereld een stukje willen verbeteren. Wij doen onderzoek door middel van een hele grote netwerk. Dus overal in Europa hebben we eigenlijk universiteiten en instituten waar we mee praten. We ontmoeten elkaar op jaarlijkse basis op symposia, maar we werken ook heel veel met de industrie. En dat doen wij omdat wij denken dat wij, als we met de industrie en de grote partijen aan tafel zitten, dat we de echte problemen ook leren kennen en proberen daaraan een beetje oplossingen te zoeken. Dus omdat wij niet in onze ivoren toren zitten hier op bouwkunde, maar wel naar buiten gaan en ook contact zoeken met de mensen daar buiten, hopen wij echte problemen op te lossen die daar buiten zijn. Als je alleen maar op slot zit in je eigen kamer, dan word je soms ook een beetje blind. Wij doen vooral onderzoek op dit moment op het gebied van circulariteit. Dat is een hele nieuwe drijfveer voor ons. Circulariteit betekent eigenlijk dat je over nadenkt wat met jouw gebouwen, met die producten en met alles wat ons omgeeft doet als we daar af van klaar zijn eigenlijk. Wat gebeurt dan met die gebouw als die niet meer doet wat die moet doen? Als het te warm wordt of uit elkaar valt, ga je dan allemaal slopen en wordt het dan weer een nieuwe straat of kun je dat weer hergebruiken? Dit soort van dingen. En daar zijn we best druk mee bezig en we hebben een netwerk opgezet die eigenlijk alle onderzoekers vanuit de TU bundelt om op elk van die verschillende raadvlakken een expert te kunnen bieden om de vragen van de industrie en de maatschappij te beantwoorden. Een paar projecten heb ik meegenomen. Dat is bijvoorbeeld het leasinggevelconcept van Tilman, van mijn baas, waar hij met een hele groep onderzoekers aan werkt. En hij denkt dat wij in de toekomst geen gevels meer moeten verkopen zoals het nu gedaan wordt, maar dat wij misschien in de toekomst gevels kunnen leasen, zoals een auto. Je koopt dan eigenlijk alleen maar de functie zon, licht, weerbestandigheid met een contract. En de gevel blijft eigenlijk eigendom van die man die hem heeft gebouwd.
Die is daar best blij mee, omdat hij altijd langs kan komen om te kijken of alles nog loopt en draait. Maar die kan hem ook weer terugnemen, omdat hij de aluminium, de kunststoffen, de materialen die erin zitten, in zijn eigen bezit heeft. En daar weer een nieuwe gevel voor kan maken voor het volgende project. Best een interessante idee. We zijn daar stapje voor stapje verder, maar dat is best een klus. Technisch hebben we dat onder de knie, maar dan moet je praten met banken en met manager. Omdat uiteindelijk iemand wel even die toch best grote sommen moet voorschieten, voordat de klant dat over vele jaren heen weer afbetaalt. Eerste test zullen wij kunnen doen op het gebouw hier aan onze kant van CITG. Een hele lange gevel. En daar proberen wij nu voor het eerst zo'n leasinggevel te proberen. Een test waar we ons van bewust zijn dat het technisch kan. Maar allemaal die financiering en dit soort dingen, dat is nog moeilijk. En daarom doen we dat hier op ons eigen terrein. De TU staat er ook vol in. Al die real estate managers van de TU die geloven aan deze idee. Maar nu zijn we bezig om te kijken of het echt lukt. En dit zijn experimenten waar wij graag van willen leren. Maar dan zie je ook altijd, nou, daar heb je echt geld in handen. Daar heb je echte gevels. En als de regen binnen slaat of het te koud wordt, dan heb je meteen 3000 studenten tegen jou aan te zeuren. En dan weet je precies wat je fout hebt gedaan. Dus dat zijn dan de kleine testjes die je eerst moet doen. Dan naar een grotere stap te gaan om te kijken van, hoe kun je het allemaal doen? Dus stuk voor stuk gaan we eigenlijk proberen de problemen op te lossen. We doen het ook op woningbouwgebied. Dat is een mooi gebouw, die heeft een nieuwe schil gekregen om een hogere comfort en een langere levenstijd van zo'n gebouw te doen. Dat doen we dan ook met die mensen daarin. Dus de renovatie is echt een klus, een experiment. Wij zeggen, hey jongens, binnen de volgende 6 weken wordt het wat moeilijk. Jullie krijgen allemaal een nieuwe badkamer. Dus jullie moeten even buiten in die container douchen en op toilet. Maar wees voorbereid, dat wordt daarna veel mooier. En jullie zullen een veel betere woning krijgen die wat minder geluidsoverlast betekent in de toekomst. Minder tocht, bijvoorbeeld door die kieren in de ramen. En uiteindelijk veel minder energie nodig zullen hebben om later ook jullie stookkosten te verminderen. En zo kunnen wij testen. En dit is een project dat was zo succesvol dat ze nu over nadenken de hele wijk aan te pakken. Maar we doen ook kleine projecten op eigen terrein. Dit is dan echt een omgeving waar we nog meer speelt, nog meer gedurfder kunnen werken. Omdat het op ons eigen terrein is en daar eigenlijk geen klant achter zit. Als het daar zou, in dit kleine huisje wat ik later voorstel, zou lekken of te warm worden, dan zijn wij de mensen die daar problemen mee hebben. Maar we hebben dat niemand laten betalen die dan daar een hele leven lang spijt van heeft. We gaan boeken schrijven, zowel voor de opleiding als ook voor mensen ter inspiratie. We gaan een wetenschappelijk journal hebben we opgezet. Dat is echt voor de Bijbel van de nerds. Die lezen alleen maar wetenschappelijke paper. En die ook alleen maar als ze door heel veel wetenschappers goedgekeurd zijn. Dat noemen we dan peer reviews. En daar hebben we ons eigen magazijn voor de gevelconstructie. Waar we een beetje ons gedachten met de hele wereld delen. Daarnaast maken we ook nog boeken die ter inspiratie dienen. Waar we al die gekke ideeën die ik later zie, die wij in onze cursussen doen met studenten, ook met de wereld delen. Omdat wij graag willen dat die mensen geïnspireerd zijn. Dat zonweringen, bouwproducten, gevels, gebouwen niet alleen maar zo saai moeten zijn als ze al 100 jaar geleden waren. Maar je moet altijd proberen aan te jagen om nieuwe innovatieve ideeën ook te durven te doen en te denken. Ik heb het nu over het onderwijs. Dat is mijn hoofdtaak bij de TU. Ik geef eigenlijk les. Ik zit er elke dag met een groep van 2 tot 80 studenten aan tafel. Maar soms zijn het dan meerdere tafels, moet ik zeggen. Of een hele groep. En daar heb ik ook nog wat mensen bij die mij helpen als docenten ernaast. Dus die moet je eerst opleiden dat ze dan zo denken als ik. Een beetje, hoop ik tenminste. En die gaan dan weer met de studenten praten. Maar het is best leuk dat met zo'n grote groepen te doen. Omdat er zoveel gekke ideeën op tafel komen waar je altijd weer uitgedaagd bent om daarover na te denken. Is dat nu echt een goed idee of niet? De cursus heet Bucky Lab en dat is benoemd naar een gekke architect en ingenieur uit de jaren, 1895, kijk eens. Tot de jaren 80, best oud is die geworden, is uit Amerika, een architect en ingenieur. En zij noemden hem ook Bucky, dat was een beetje zijn kozenname. Sommigen zeggen zijn hond heet ook zo, maar ik wil natuurlijk niet dat onze cursus naar de heel bekende architect zijn hond is benoemd. Dus volgens mij was zijn kozenname ook Bucky. En
Die zei altijd, wij moeten de problemen aanpakken die wij hebben door out of the box te denken. Dus buiten het gewone. En zo maakte hij bijvoorbeeld een auto als drie wielen, wat het achterste wieltje 360 graden kon draaien. En daarmee kun je super makkelijk inparkeren. Dat is wel een probleem. Grote steden heb je altijd zo'n beetje zo'n stukje nog daarvoor en achter nodig. Italiaans zijn er veel makkelijker. Die gaan even bum, bum. Weet je ook, als je in Italië parkeert, nooit de handrem aan, auto in neutraal. Omdat de buurman zich even een beetje vrijer werken. Zijn we hier niet zo gewend? Maar met deze kun je het wel. Dus een ietsje anders te doen om een verbetering te doen aan problemen waar we allemaal mee bezig zijn. Zo is ook dat gebouw daar, een hele rare woonkoepel, die uit voorgefabriceerde panelen is gemaakt, die eigenlijk uit een bedrijf komt waar ze treinen maken. 1000 delen, dezelfde tijd worden geperst. En daar kun je zo'n hele koepel van bouwen. Dit is ook over grotere koepels, dat is de Expo Pavilion in Montreal. Dat zijn echte ruimtevakwerken, heel licht. En die had zelfs gekke ideeën om bijvoorbeeld een deel van Manhattan te overkapen. Dit was een van de laatste en aan het eind had hij wel een beetje haast. Die zei ook, we hebben nog zoveel problemen, ik heb ze nog niet allemaal opgelost, ik ga niet meer slapen. Dit alleen maar nog 4 keer per dag ging hij een doetje doen van een kwartiertje. En mensen die hem zelfs leren kennen, die zeggen, die was altijd nerveus en dronk verschrikkelijk veel koffie. Misschien ook omdat hij alleen maar die korte doetjes deed. Ik slaap wel nog een beetje, maar ik heb natuurlijk ook een hele bende van collega's en studenten die mij helpen een beetje een verbetering aan onze problemen te doen. Wij volgen binnen de Bucky Lab zijn hoofdidee, alles wat je kunt verzinnen, dat kun je ook maken. En dat kan iedereen van ons met de middelen die we al hebben. Voor de enige is plakband en kauwgum. Een stukje karton uit de afval. En die anderen die moeten dan draaien, frezen, laser snijden of 3D printen. Een beetje afhankelijk van wat heb je allemaal in jouw gereedschapskist. En voor ons is de gereedschapskist ook echt een belangrijke. Maar niet letterlijk die zo mooi rood glanzend openvouwt en allemaal met die mooie steeksleutels en hamers in is. Maar wat je hierboven in je hoofd hebt. Eigenlijk moet je heel veel dingen doen. En hopelijk ook heel veel dingen fout doen. Om jouw eigen gereedschapskastje in je hoofd aan te vullen. Zo heb je manieren ontdekt hoe het werkt. Je bent op dingen gekomen die het niet doen, maar die misschien op een andere manier een half jaar later weer van toepas komen. Omdat je zegt, wacht eens even, als ik daar stroom aan doe, dan wordt die warm. Dat is nu even hier niet zo goed. Maar misschien als ik volgende jaar een verwarming moet maken, is dat misschien wel een goede oplossing. Dus op die manier moet je eigenlijk proberen jouw vaardigheden aan te vullen en de gereedschappen in jouw hoofd bij te zetten om gereed te staan voor de problemen die de volgende baas, klant of de maatschappij tegen je aangooit. En dat is bij ons echt letterlijk handenvies. Soms moet je het echt beleven. Je moet echt proberen dat jij het materiaal ruikt, de gereedschappen een beetje leert kennen en je een beetje mee laat slepen. We zeggen altijd, luister even. Soms kun je horen wat het hout van jou vraagt. Als je dat zaagt, schraaft, boort of daaraan sleutelt. En we bouwen prototypen. Prototypen van dingen die je nog nooit eerder hebt gezien. Dat zijn gekke constructies, maar die allemaal een beetje een idee hebben van, als je dat zo doet, dan zal het op die een of andere manier beter zijn als wij het daarvoor deden. En binnen zo'n semester bij ons, dat is dan zo'n typische outcomes van één semester, en zo'n groep van rond 60 studenten, die zich in groepen van 2 tot 4 mensen bij elkaar verzamelen en dan gekke ideeën verzinnen. Dit was een semester, daar hebben we ons aangewijd aan zonweringen. We kennen het allemaal, hier hebben we die mooie gordijnen binnen. Dat zijn eigenlijk de verduistering. Maar aan de buitenkant hebben we dan vaak nog die Luxaflex, lamellen, doeken, dit soort van dingen. Zonweringen. Als je maar kijkt, zo heel veel innovatie is er in zonwering niet. En vaak is zonwering eigenlijk alleen maar gordijnen naar beneden en dan zet je binnen weer de verlichting aan omdat het zo donker is. Dat is het voordeel van glas. Dat er licht in komt, maar ook de nadeel van glas, dat wij hier in Nederland ook in de winter tomaten kunnen kweken door het zo geliefde glashouse-effect. Dus zo'n kast of een serre is best handig, maar dan moet je ook even kijken hoe je die warmte eruit krijgt als je die niet wil hebben. Zomers wordt het dan heel erg warm. Dus een zonwering is een hele goede idee om de studenten de noodzaak te laten zien dat je een gebouw met een zonwering moet voorzien die in staat is het gebouw te verkoelen. Ik zeg altijd, een auto
kun je ook niet zonder wielen verkopen. Zo hoort ook aan elke gebouw eigenlijk een mooie zonwering. Natuurlijk hebben we de airco, maar ja, dat is een beetje de buitenbootmotor van de architect. Hè. Op elke plank, als die maar drijft, kun je zo'n motor aan vastklemmen, dan kun je kapitein spelen. Dan ben je eigenlijk in staat met zo'n ding te varen. Maar ja, als je aan het eind van de week of 's avonds de benzine moet betalen, dan wordt het lastig over de dagen. Dus je kunt ook leren zeilen. En eigenlijk is de zonwering van een gebouw een beetje als de zeil van een mooie zeilboot. Als je hem goed kunt besturen, kom je overal naartoe zonder een hoge benzinerekening te betalen. We hadden toen een hele mooie werkplaats met staal, draaien en noem maar wat. En dan ging het gebouw in de fik. Dat was zo ja, bijna 11 jaar geleden nu. Ik was er 6 weken van tevoren hier naartoe verhuisd. Ik was al gastonderzoeker met mijn PhD bezig. En dan hier grote welkom. Ik moest Nederlands leren. Ik moest een woning vinden en noem maar wat. En dan middenin gaat het gebouw in de fik. Ik was een van de laatste mensen in het gebouw. Wordt door de BHW'ers naar beneden begeleid. Zo, mijn laptop, camera, sleutel van de auto en de tas met harde schijf en zo liggen daarboven. Meneer, geen gezeur, geen gezeik. We gaan nu naar beneden. Het wordt gevaarlijk. Ik zag beneden dat gebouw rustig afbrennen en naar beneden komen. En mij was dan zo na 2 uur duidelijk dat ik mijn sleutel van de auto vandaag niet meer terugkrijg. En dat we ook morgen niet meer in het gebouw mogen. En als 's avonds om 5 uur een derde van het gebouw helemaal instortte, was ook zeker dat ik mijn camera voorgoed kwijt was. Dus dan die vraag, wat doen we daarmee? Meneer Bielo, hartelijk welkom. Dat was jouw werkplaats. Mooi begin met het Bakkielab-cursus. Trouwens, die is er niet meer. Is er geen enkele machine meer te verkrijgen? Nee, alles weg. En wat niet in de fik ging, is nu verroest door het bluswater. Oké, dus ik was sowieso een beetje over na te denken, omdat alles met staal en zo lassen draaien was een beetje moeilijk. Dus ik dacht, we willen eigenlijk zoiets voor de mobiele werkplaats. Ik hou van Dakar, weet je, de Roy die dan met zijn vrachtwagen door de woestijn is. Ach, dat wil ik hebben. Zo'n gereedschapskist op wielen met 1000 pk. Ja, als je dan met de decaan praat, dan zegt hij, leuk idee, maar die 1000 pk wordt moeilijk. Kun je niet alleen maar doosjes maken met wielen. Dus we zijn daarmee begonnen. Vind ik nog steeds goed. En we kunnen nu met deze doosjes, waar wij volledig uitgerust zijn voor een mooi setje handgereedschappen, overal aan de slag. Dus voor ons is mobiliteit echt aan het begin van het semester, als we beginnen te bouwen, even mouwen omhoog, dan gaan we daar naartoe. Eigenlijk is de wereld nu onze werkplaats. En 's winters huren wij een grote loods ergens. Wordt steeds moeilijker in Delft, omdat de beschavenis en die miljoen woningen die wij in Nederland nodig hebben, blijkbaar allemaal in Nederland moeten komen, allemaal in Delft moeten komen. Gaan ze de mooie loodsen waar ik vroeger zo vaak in en graag in werkte, die zijn nu allemaal gesloopt. Daar komen allemaal rijtjeshuisjes voor de nieuwe families. En gelukkig zijn we zomers in staat dat ook in een tent te doen, waar we als er een klein buitje komt, even kunnen schrijlen. Maar dan zitten we lekker buiten te werken. Dit is bijvoorbeeld dan zo'n grote hal. En eigenlijk is dat een lege loods. En wij komen dan met onze gereedschapskistjes en zetten daar even zo'n prototype laboratorium op wielen uit. Laatste winter waren we op de RDM campus in Rotterdam. Best een mooi stuk als je daar met een hele bende, dat waren er 73 studenten, opleiding mag doen aan cirkelzagen en noem maar wat. Dat doen we heel praktijk toegepast. We hebben de mensen van Vestool, een van de grote merken die gereedschappen maken, die mensen die een beetje met hout werken, die kennen dat misschien. Maar die komen langs, de hoofdtrainers, en die geven les aan onze studenten in het begin om veilig en precies met onze machine te werken. En tot en met nu heeft iedereen nog zijn 10 vingers mogen behouden. Nou ja, en omdat wij natuurlijk als techneuten zo van techniek houden, en we vieren dit jaar ook het 50ste jaar van de maanlanding, is dat wel een mooie vergelijking. Als je kijkt naar NASA, die zeggen altijd, falen is geen optie. Nou ja, als je iemand in zo'n blikje zet en die dan naar de maan schiet, dan wil je ook kijken dat hij weer terugkomt. Omdat er zoveel mensen naar kijken en zoveel miljoenen ingestopt wordt, is dat wel van belang. Je wil nooit iemand op een reisje sturen waar je niet weet of die ook weer terugkomt. Dus daar is falen echt geen optie. En dat zie je ook aan die techniek die ze doen. Het hele ruimtevaartprogramma, wat ik graag een beetje naast mijn vrije tijd bestudeer, zijn 400.000 ingenieurs, technicussen en experts bij aanwezig geweest. Hoe in godsnaam krijg je een bende om 3 mensen naar de maan en 2 op de maan te zetten met 400.000 onderzoekers, experts, ingenieurs en noem maar wat voor elkaar. Dat is alleen
Een hele gekke. We hebben soms moeite met zes in een team te communiceren. Maar hoe doe je dat met 400.000? Dus daar kun je heel veel leren. Maar alleen om te kijken dat je kleine dingen opsplitst. Probleempjes die je denkt die kunnen komen, die moet je klein snipperen in hapbare stukjes. Het is een beetje de vraag van hoe eet je een olifant? Nou, stuk voor stuk. Dit is dan bijvoorbeeld de escape deur van de Apollo-capsule. Dan zie je een beetje, als je daar inzoomt, wat dat voor gek ding is. Dat is machinebouw par excellence. Dat is de Formule 1 van engineering. Alles gedaan omdat je met heel veel pessimistische mensen bezig bent die allemaal denken, wat kan er echt fout gaan? Die gaan niet kijken wat lukt, die gaan alleen maar kijken van, wat zou er kunnen fout gaan? En dan heb je zo indrukwekkende technieken. Dat was al tijdens de eerste ramp, waar 3 mensen in de capsule op het startplatform gingen dood door een brand, omdat ze niet meer snel genoeg de deur uitkwamen. Hebben ze die hele deur opnieuw. Daar waren 120 ingenieurs mee bezig om deze ene deur, de deursluiting, uit te vogelen. Dus daar is echt falen geen optie. Maar zo'n deur, die kost dan 2 miljard. Of zo. En dan moet je nog even duimen of het echt lukt. Nou ja, dan zetten ze die dan op zo'n zware buis met vuur eronder van de goedkoopste aanbieder. En dan gaat het wel goed. En voor ons, we zeggen altijd, nou ja, als we geen mensen op de maan sturen, dan mogen wij wel falen. En we hebben het nooit over het leven van mensen, maar even die vingers misschien. En later misschien ook comfort van mensen. Maar we hebben ook heel veel geleerd over de laatste jaren, over zonweringen en dubbele gevels en glas en noem maar wat. Dus daar kunnen we een beetje beter mee omgaan. En we hebben inmiddels ook gereedschappen om van tevoren te bestemmen, zou het hierin warm worden of niet. Dus wij zeggen altijd, falen is altijd een optie. Is ook eentje die van Adam Savage vaak genoemd wordt van de Mythbusters. Die ook een hele generatie van mensen eigenlijk aan de wetenschap hebben toegeleid om daarvan te genieten. Nou, bij ons gaat het over het ontdekken, het experimenteren. En een omgeving creëren waar je veilig mag falen. Dat betekent op de ene kant, ik bestel altijd wat meer materiaal. Omdat ik weet dat het bij de eerste keer een stukje plank zagen. Altijd de vraag van, waar is die zaagsnijder? Links of rechts van de zijde. Zo'n zaagblad is 2,4 mm dik. Als je heel precies wil bouwen, dan moet je wel even opletten of je nu midden op de streep, links van de streep of rechts van de streep zou zagen. En als ik dit vraag, dan zou ik zo, wat? Midden op de streep, links van de streep. Het is toch maar een zaag. Ik zeg, ja, maar die is 2,4 mm dik. Als je met een gewone schraar werkt of zo'n Stanley mes, dan kun je gewoon op de lijn. Dan is het een beetje afhankelijk van hoe dik is jouw lijn. Je hebt studenten die hebben zo'n grote potlood. Of zo'n veldpen. Ja, dat is een 4 mm streepje. Hoe ga je dan nu met jouw schraar of Stanley mes? Ga je midden op de lijn, links van de lijn, rechts van de lijn? Gewoon? Ja, gaan we proberen. Dat zijn zo die dingen, zo handhavingen, daar moet je even aan wennen. En ik probeer altijd ook een beetje uit te leggen over hoe je dingen doet. En dat, ik ben van opleiding metselaar. Ik heb hele gebouwen neergezet met kleine steentjes. Je kunt er niet geloven, je bent ermee bezig en dan denk je, ze is bijna op. En dan komt er een nieuwe lading stenen. Zo, is het nog niet op? Tegen de baas zeg maar, Marcel, we bouwen, kijk op het plaatje, dat wordt een 3 verdiepingen hoge huis. Je bent net de kelder oud. Wat zeur je? Ik zit al 3 verdiepingen omhoog. Zo, oké. Wees voorbereid, je zit hier de hele zomer. En het wordt ook nog nat en koud in de winter, dus blijf maar metselen. En dit is de... Ik ben gewoon handig, weet je. Dat wil ik gewoon weten. Dan. En onze studenten die hebben al in de bachelor geleerd hoe je lasersnijer bedient. En dit soort van dingen. En daar zijn ze soms een beetje blind van geworden. Dus als ik nu een student vraag, als die bij mij binnenkomen, zo, hey, doe maar even 2 papierstukjes van een A5. Oeh, wat is even A5? Dat is de helft van A4. Even gegoogeld. 21 centimeter bij 18,5 of zo ergens. Iets kijken van... Gaan ze tekenen, rechterhoek, A4'tje in, krenken een helft. En dan gaan ze een A3'tje pakken. Die leggen ze onder de laser, omdat ze weten dat die laser niet tot het randje kan snijden. Dus een A3'tje op de laser waar een A4 op getekend wordt, in 1 keer de helft. Dan zijn ze 2 uur verder, omdat ze nog in de rij moeten staan voor andere mensen die gekke dingen moeten snijden. En ik heb gewoon een A4'tje gepakt, die 1 keer gevouwen en met een mes doorheen. Dan heb ik ook 2 stuk A5. Zo, oh, dat kan zo ook. Dus even opgelet, soms is lopen goed, vliegen kan altijd en dansen is ook leuk. Maar even kijken van efficiëntie, wat gaat het makkelijkste? Dat is een beetje ook wat ik probeer te leren.
En daar heb ik meestal wat meer materiaal voor nodig, omdat ze toch altijd fout doen. Als ze een cirkel nodig hebben zo groot, dan zagen ze die uit het midden van een reuze plank. Ik zei, ja, is er nu iemand die een hele reuze plank met een gat nodig heeft? Misschien niet. Ik zei, had je niet ook een strookje kunnen maken? Een tand in vierkant en daarvan even een schijf zagen. Ja, had ook kunnen. Ja. Dus vandaar altijd een beetje opgelet. Mag allemaal. Geen probleem. Ik laat een paar projecten zien die we hebben gedaan. Dat zijn die twee, Jos en Aras. Die kwamen met een idee van een zonwering zou nog leuk zijn als het niet alleen maar aan en uit gaat, maar wel een beetje een soort van daartussen kan. En die zijn daarop gekomen. Als je een ballonnetje opblaast, dan wordt het kunststof, de rubber, steeds meer en meer transparant hoe groter jij dat ding opblaast. Dus het materiaal gaat rekken en wordt dan transparanter. Dus je zal eigenlijk een soort van instelbare zonwering hebben, die niet alleen maar donker of hel wordt, maar ook daartussen wat geeft. Zo gesproken hebben ze een doekje gepakt en getrokken. En dan zie je dat die meer en meer doorzichtig wordt, uiteindelijk dan meer en meer licht doorlaat. Maar het probleem is dat zie je hier al, dat is de tailoring effect. Dat wordt zo'n beetje mooi dun in de midden. Dat wil je natuurlijk niet hebben als je een zonwering hebt, waar dan altijd zo de zon er nog doorheen schiet. Hier bijvoorbeeld hebben we altijd een stukje overlap, maar je ziet toch nog af en toe, ook voor die verduisternisgordijnen hier binnen, dat het licht daar doorheen wil. Nou ja, dit was echt een probleem. Ze kwamen ze erachter. Er zijn weefpatronen waar je uiteindelijk alleen maar moet zorgen dat de verticale, de lange lijnen, die blijven recht. En die andere, die moeten dan elastisch zijn. En nou ja, godverdikke, waar is dat dan te vinden? En hupsakee, elastiekjes van Boxer. Helaas krijg je die hier in de Nij- en breiwinkels alleen maar in strepen van 20 mm, zo 2 centimeter of zo. Ja, dus die studenten laten leren even hoe je naait aan de naaimachine. Ze zijn echt gekomen voor zagen. Niet voor naaien, dat is toch vermijden? Nee. Die jongens zijn inmiddels nog steeds aan het naaien. Die naaien elke laptoptas voor hunzelf van oude kranten en noem maar wat. En tenten hebben ze inmiddels. Dus ze zijn helemaal verliefd op naaien inmiddels. Maar we hebben ze laten leren hoe je dan uiteindelijk met die strookjes aan elkaar naait, dan moet je ook nog weten dat zo'n naad eigenlijk ook flexibel moet zijn als je die trekt. Dat die eerste drie stukjes aan elkaar genaaid. Ik zeg, ga even eerst testen of die ook het doet. Waarom? Ik zeg, ja, bevor je alle aan elkaar naait en het niet lukt, dan moet je misschien bij 2, 3. Waarom? Ga het testen. En dan zo, Marcel, de naad gaan kapot. We hebben sterkere draad nodig. Ik zeg, denk dat sterkere naad de oplossing is? Kijk eens even over elastische naden. Dan kwamen ze altijd een zigzagnaad, wel de mogelijkheid heeft om een beetje rek toe te laten. En dat je dan zo'n elastiekje ook kunt naaien. Dus als je daar verder gaat, dan kun je dat ding helemaal naar beneden laten. Dit zou een gewone zonwering zijn. Doet het prima. En dan kun je hem uiteindelijk trekken. Dan wordt hij steeds meer en meer transparant. En dan kun je hem weer omhoog laten. Best gek ding. Werkte super. Je moet best trekken. En dan zie je ook soms zo. Dan is eerst iets losgeschoten. En dan zo, ja, kijk eens hoe maak je hem vast. En zo maar wat. En dan zijn ze zo een paar weken bezig om te kijken dat ze alles voor elkaar hebben. En dan is dat best een gedoe. Maar uiteindelijk een heel mooi idee. Ik laat hier op dit moment alleen maar de producten zien aan het eind. En ga een beetje daarnaast vertellen wat er allemaal fout ging. Omdat het toch soms een beetje triest is en moeilijk voor de studenten als ik ze dan meteen bij de volgende generatie laat zien, hey, kijk eens hoe stom die studenten waren. Nee, het hoort zo. Het zijn geen stomme studenten. Het zijn alleen maar dingen die je niet had van tevoren kunnen voorzien. En die moet je gewoon uitvinden of daarachter komen als je ze doet. Heel gek, bijvoorbeeld hebben wij ook over schruim. Je kunt ook schruim gebruiken om een gevel te reguleren, om licht in te laten. En deze twee heren, die waren bezig met schuim. Zal schuim niet ideaal zijn als je die in de spouw van jouw gevel omhoog laat stijgen, om er niet meer doorheen te kunnen kijken? Werkte supergoed. En na heel lange testjes, nou ja, wat zou je voor schuim kunnen gebruiken? Zeep, champagne, bier was uiteindelijk de oplossing. Ja, is gek. Ze hebben de expert op het gebied van schruim gevonden. En die zit hier in Nederland, bij Heineken. Die heeft een boek geschreven, 850 pagina's. De fysiek van bubbels.
zijn proefschrift. Daar is hij mee dokter geworden. En blijkbaar is dat de hoogste kunde van schruimkunde geëist als je bier maakt. Dus die studenten kwamen met formules en noem maar eens. Oh god, dat is ver buiten mijn eigen kennis, maar ik moet jullie geloven. Jullie hebben de experten ontmoet. Die zeiden, ja, dat is de verhouding van dit en dat en de grote. En die mogen niet zo lang. En dat is, als je Guinness maakt, dan moet die schuim anders zijn als een Heineken. Maar de Nederlanders die ijs over afvegen en zo. Dat zijn afhankelijk van waar je vandaan komt en welke biersmaak je hebt, moet je de schuim op een andere manier engineeren. Dat hebben ze een beetje gedaan en uiteindelijk werkte dat best prima. Het probleem bij deze zonwering is, het duurt maar een kwartiertje dat die daar uitkomt weer. En na 3 dagen stinkt het in de hele laboratoria. En als jullie de geur kennen van het feestje die dag daarna, dit is het dan keer 3. Dus we moesten ze op een bepaald moment, waren we wel blij dat we de test konden voortzetten in de tentbouwte, omdat het zo vies stonk. En de huisdienst kwam binnen, je mag geen bier gedronken worden. Ik zei, ja, dat is wetenschappelijk, engineering, bakkielab. We gaan het niet drinken, we gaan het alleen maar opbubbelen. Ah, dan moet je wel heel erg uitleggen waarom wij op wetenschappelijk academische manier een krat bier nodig had. En waarom die dan ook altijd koud in de koelkast staat, omdat die dan beter bubbelt. En dat je natuurlijk die ook de resten moet opdrinken, omdat we niks weggooien in onze circulaire economie. Dus hoort erbij. Trouwens, alcoholvrij bier bubbelt niet zo mooi. Moet je ook weten als je dat tegen die veiligheidsmanager uitlegt. Andere principe is bijvoorbeeld rotatie. Heel leuk. Hebben wij deze groep hier, die hebben dan een zonwering gemaakt. Die gaat helemaal opendraaien. Laser gesnijden, houten planken, 3D geprinte transmissiebehuizingen. En tandwieltjes die je zo kunt kopen, gelukkig. En indrukwekkend, zo'n ding. Als hij dan zo open en dicht gaat. En dat is dan hun uiteindelijke doel. Een hele mooie gevel. Waar zo'n zonweringsscherm voor staat. En dan gaat hij dan allemaal open en dicht. En nou ja, wonderbaar. Die hebben de prijs gewonnen voor de meeste onderdelen per vierkante meter. Dat waren zo 120 of zo. En ik zeg, jongens, jullie maquette met die 6 dingen die draaien. Hoe goed doet hij het? Doen ze best goed. Nee, serieus. Ja, 1 of 2 doen het altijd niet. Ik zei, van 6 doen het 2 altijd niet. Hoeveel hebben jullie per vierkante meter? 34. Betekent? Ja, dan doen het daar zo 8 niet. Hoe groot is jullie gevel? 500 vierkante meter. Hoeveel doen het dan niet? Ja, we snappen het wel. Vraag aan jullie, denken jullie dat dit een mooie oplossing is voor een gevel? Mooi is die wel. Zou dit geschikt zijn om voor jullie een bedrijf te starten die deze gevel probeert te verkopen? Nee. Is dat slecht? Nee, dat is heel goed. Heel goed is dat jullie beseffen dat dit een leuk idee is. En misschien als je een sheik in Dubai vindt die dat wel leuk vindt. En die jullie ook betaalt om altijd daarnaast te slapen, om 's nachts bij te stellen, te olieën en te fixen. Hebben jullie een mooie baan voor de rest van jullie leven. Als het allemaal fiscaal goed gaat, is dat wel een goed idee. Maar als je dat ergens tegen een gasthuis of stadhuis of zo neerzet, dan is dat best moeilijk. Daar kun je van uitgaan dat je waarschijnlijk na 3 maanden failliet bent. Maar die problemen die de studenten hebben opgelopen, die hebben geholpen om het allemaal te fixen. Dus al die dingen wat dan hier kraakt en dan zit het hier niet, dat is allemaal moeilijk. Dus met die kennis achteraf te zeggen dat is geen goed product, maar wel een hele mooie proces, ben ik al blij omdat we alle leerdoelen hebben gehaald. Bij ons gaat het niet over het product, maar over het proces. Die studenten zijn ook in staat echte producten te ontwerpen die het heel lang mee kunnen doen. Gaat zo verder. Kunnen jullie de bladen van zo'n rotor zien als die draait? Nee, hè? Is gek. Zo is het ook bij een auto op straat, zie je niet meer de velg. Een propeller van een vliegtuig ook. Dat gaat maar zo draaien en dan is het net als in een movie. Vanaf 24 plaatjes per seconde kan de menselijke ook het enkele plaatje niet meer zien. En je ziet eigenlijk alleen maar een beweging van zo'n Mickey Mouse of zo. Hetzelfde principe kun je ook gebruiken als je zonwering maakt. Hier hebben we een hele reeks van kleine propellertjes op zo'n soort van een stalen gaasje gezet. En die draaien allemaal.
Dan hebben we gekeken van hoe moeten die zijn. Dat ze zowel van de wind aan de buitenkant mooi kunnen aangedreven worden. Maar ook hoe moet je ze maken dat ze goed schaduw geven. En uiteindelijk zijn we dan op deze vorm gekomen. Onder de juiste inval van het licht heb je een mooie zonwering. En het leuke is dan als die beginnen te draaien. Dan komt de zon er nog steeds niet doorheen. Terwijl jij nog in staat bent doorheen te kijken. Dus je hebt eigenlijk een soort van onzichtbare zonwering. We hebben het gemeten met een luxe meter, die meet de lichtintensiteit. Of die nu draaien of niet, je hebt 30% schaduw, 50% schaduw nog altijd achter. Maar je bent er in staat doorheen te kijken. Best leuk. Zo zou het van binnen naar buiten zijn. Af en toe gaat maar één zo'n ding draaien en dan wordt het daar doorzichtig. En je hebt een vrij doorzichtige zonwering die het nog steeds doet. Dit zou dan bijvoorbeeld een gevel zijn waar je echt zo die patronen van de wind die daar omhoog gaan, waar je zult kunnen volgen. Ja, we hebben het getest met een grote bladblazer. Het werkt schitterend. Maar als je het hoort, loop je weg. Het maakt zo'n lawaai, daar wil niemand naast werken. En dat wordt alleen maar beter als je daar een druppeltje olie opzet. Maar ja, hier kun je het zien dat, hoeveel olie je daar moet... Eigenlijk moet je van boven altijd olie laten lopen. Maar dat is ook niet duurzaam. Dus goed idee, maar ja, in de praktijk nog een beetje moeilijk. Er zijn kunstprojecten waar gelukkig niemand doorheen kijkt of naast zit. Die wel op het principe werken, maar als zonwering voor een kantoor nog niet doen. Dit is een mooie, omdat we altijd, natuurlijk die rotatie is wel leuk. Maar ja, uiteindelijk is alles dat rond in een vierkant. We hebben overal vierkante ramen. Er zijn heel weinig gebouwen die ronde ramen hebben. En dan zou je wel nadenken, ja, hoe ga je dat doen? En dan hebben die verzonnen, als we die streepjes doen, en dan gaan we ze heen en weer bewegen, net als in zo'n locomotief, dan gaat dat heel snel en dan zie je ze ook niet meer. Oh, dat is het probleem opgelost in een vierkant, omdat die heel snel heen en weer flappert. Helaas. Als je daarnaar kijkt, langer dan een halve minuut, wordt je duizelig. De geluid kunnen we nog best, dat krijgen we onder elkaar, maar dit is echt zo, oh, dat is hypnose soort van. We hebben mensen die zijn na 1 minuut moesten die naar buiten, verse lucht, groen helemaal, zo, niet doen. We blijven daarmee bezig. Daar is zeker ergens een oplossing te vinden. Leuk is ook haar, weet je, de dieren die doen het ook. Die hebben haar. Die hebben mogelijkheden om in de winter bijvoorbeeld de polaarbeer, die dan opwarmt door de lichtgeleiding, door zijn haar op de zwarte huid. Dus die twee gekken die kwamen aan met... Nou ja, zo'n soort van een borstelprincipe. We maken een hele grote geveloppervlakte waar je uiteindelijk het licht van binnen naar buiten kunt laten. Maar 's nachts kun je hem ook dan van de buitenkant verlichten. Heel mooi ding. We hebben hem 2 dagen buiten hebben laten staan. En alle muggen, alle spinnen, alle beestjes die er zijn, die houden zo van het licht dat ze zich daarin nesten. En dan moet je eigenlijk met zo'n reuzig kam, moet je elke dag jouw gevel weer schoonmaken. Ah, dus dat wordt hem ook niet, helaas. Die is ook leuk. Stel voor, die kunnen zo wapperen. Die zijn van siliconen gemaakt. En dan gaan die zo heen en weer wapperen. Dan kunnen ze eigenlijk best naar de zon uitrichten. Het was echt een super klus. En super mooi. Maar ja, 1 zo'n ding. We hebben uiteindelijk 120 ervan gemaakt. Tot we uiteindelijk 9 hadden die luchtdicht waren. Dus daar zijn we voor de productietechnieken nog niet helemaal uit. En dat is ook niet zo echt een geslaagd idee. Maar wel leuk om te doen. We hebben daar heel veel van kunnen leren. Na haar dat waait en haar dat groeit. Haar dat gloeit en haar dat waait, hebben we natuurlijk ook haar dat groeit. Dat zou zo mooi zijn. 'S Winters krijgt de hele gevel een mooie jas aan. Dus de haren groeien. Of de zon komt uit, dan geven we schaduw. En dat zal nog leuk zijn. Dus de studenten die gingen zo'n buis verzinnen met zo'n spul wat eruit komt. Dan hebben ze heel veel geleerd over fluid dynamics. Je ziet het hier een beetje aan de rechterkant. Dat is die buisstukje die verst weg is van de pomp. Daar zijn de gaten groter als aan de linkerkant. Omdat in de formule van weerstand in vloeistoffen in buizen zit ergens de afstand mee ingebouwd, de lengte. En dan zie je dat de gaatjes kleiner zijn links, omdat de weerstand lager is. Terwijl de weerstand groter is aan de rechterkant, daar moet je ook grotere gaten maken. En toch heb je nog een beetje een ongelijkmatige verdeling. Supermooi project, trots dat ze dit zo deden. Maar ja,
Ik denk dat onze gebouwen in de toekomst niet zo oud zien. En dat is zeker niet omdat ik niet van blauw hou. Ze kwam nog op het idee, weet je, dan is ook een mooi beroep. Dan word je eigenlijk de kapper van jouw gevel. Die moet je dan inhuren. Dan heb je een mooi bedrijfsleven gestart. Zeg maar, wat doe je daarmee? Ah, misschien is het ook van materiaal wat de vogels kunnen eten. Ik zei, dan vreten de vogels mijn zonwering op. Ja, is misschien nog niet helemaal doorontwikkeld. Maar leuk om te zien. Dus van kleine ideeën maken we eigenlijk grote projecten. En zo heb je soms zo kleine ideeën waar ze echt... komen ze naar binnen op dag 2. Marcel, dat is hem. Dan gaan ze heel lang proberen, experimenteren, tekeningen maken. Hier mooie details tekenen. Dit is trouwens een karton detail. Je ziet echt de golfkarton doorgesneden. Met touwtjes omheen gewoven. En dan staat ineens in onze oranje hal zo'n reuze ding. Van 2,5 meter doorsneden, 1,80 meter hoog. En dan kun je met 2 studenten kun je de dingen helemaal openvouwen. Ja, dan zou je zeggen, geslaagd. Supergoed. Het is nog moeilijk om kartonnen constructies waterdicht te krijgen, maar daar zijn we ook mee bezig. Ik heb net een promotie van mij kunnen begeleiden, die is kartondokter, zal maar zeggen, en die gaat bouwen met karton. En zo maken wij hele semester leuke projecten. En zo mooi dat je oud ziet, als de meiden weg zijn, valt het in elkaar. Dat is ook oké. Dus falen is altijd een optie. En soms moet je dingen laten zien hoe het kan. En als je de juiste technieken hebt en de juiste gereedschappen, dan kun je het ook maken. Nou ja, wij hebben met een strijkijzer en een soldierbout hebben wij plastic zakken aan elkaar gelijmd. Nou ja, maar als je ziet hoe zo'n luchtmatras in Spanje aan de strand €2,50 kost, kan dat niet zo moeilijk zijn zo'n luchtmatras te maken. Dus als je zo'n luchtmatrassenmaker hebt, die zou zoiets heel makkelijk, heel goedkoop kunnen ontwikkelen, waar wij heel veel moeite op de keukentafel hebben met mama's strijkijzer. Leg altijd een stukje bakpapier onder, dan smelt die niet op de strijkijzer, dan kun je ook nog jouw mooie shirtjes daarmee strijken. Anders is die helemaal voor de gereedschapskist. Ik ben al een beetje door. De eerste deel, maar ik ben al wat, ik heb het trager gedaan als ik eigenlijk verwachtte, maar ik wil toch nog deze gebouw zien, laten zien. En dat is een mooi verhaal van deze drie. Dat is Tilman, dat is de baas, de hoogleraar. Pieter was een van onze beste afstudeerders op bouwkunde en Jeroen die was toen nog student. En die ging het hebben over friction fit verbindingen. Hebben ze meegenomen uit Amerika. Als je een CNC-frees hebt, dus een freesmachine die hout kan bewerken, heel nauwkeurig, dan ben je in staat puzzeldeeltjes te maken die heel goed op elkaar outlinen. En daarmee kun je verbindingen maken waar je geen lijm nodig hebt, alleen maar een hamer. Pieter heeft na zijn afstuderen zo'n machine gekocht. Hele oude, maar betrouwbare freesmachine. En daar ging hij mee aan de slag. En zijn droom is nog steeds één machine, één materiaal, eindigt in één digitale file, een bestand. En daarmee kun je eigenlijk alles doen. En dat was een afstudeerproject. Een klein huisje voor de mensen in Haiti, die naast de grote ramp op individu hun eigen huisjes konden maken om in elkaar te steken. Een soort van knaksbouwsysteem. Die was zo goed aangekomen dat het stedelijk 3 jaar later vroeg of zijn afstudeermaket niet ook in echt, in groot, kan gemaakt worden. Heeft die mogen uitvoeren, stond een halve jaar in het stedelijks in Amsterdam. En dan hebben wij gezegd, ja, dan willen wij als tweede onze mooie afstudeerproject hier weer terug hebben. En dat stond dan een tijdje bij ons in de Serre. En dat vonden wij zo leuk, dat wij zeggen, hé, daar moeten we iets mee doen. Pieter is zelfs met zijn eigen bedrijf verder gegaan. Die heeft een mooi huisje gebouwd, maar dat was een beetje meer ouderwets. Delen daarvan kon hij gebruiken. En wij zeiden, nee, dat is toch leuk met al die bouwelementjes. Dat is eigenlijk Lego voor volwassenen. Daar willen we graag verder. Ik denk dat wij op die manier een bijdrage kunnen leveren aan een mooie bouwinnovatie waar je bouwdelen kunt maken die weer herbruikbaar zijn. En dat zou dan in een systeem eindigen waar je op je computer met die kleine bouwdelen al je huisje kunt vormen. En Pieter had een zo'n goede verhaal daarbij waar hij ook zegt, kijk, zie je, dit is een mooi huisje bijvoorbeeld. Ik zou dat met mijn standaard blokken kunnen bouwen. Een soort van Lego-achtige. Je hebt een standaard. Soms moet je maar eentje hebben met een hoek. Dan moet je over nadenken, is dat echt, kun je keuze maken tussen 30, 45, 60 graden of moet je echt elke hoek? Nou ja, je moet een beetje er dichtbij komen. En dan zei hij, dan hebben we uiteindelijk weten we alles van dat bouwpakket al van tevoren, voordat je hem bouwt, omdat alles in de computer is. En de slimheid van de computer, die zal altijd zeggen dat we hier bijvoorbeeld
hoeveel kilogram daarin is, hoe duur het is, maar ook de afstanden die je moet rijden. En uiteindelijk heb je meteen de CO2 daarin. Dus je weet ook hoe duurzaam jouw hele gebouw is. En zeg, ja, dat is een goed idee, daar gaan we mee verder. We hebben dat verzonnen en hebben een staatsfinanciering gekregen van 4TU. Dat is een onderzoeksprogramma waar de verschillende TU's van Nederland bijdragen. Hier zie je een heleboel bedrijven die daar meededen. Dan zeg je, dit vinden we een goed idee. Het idee van ons was, we maken een huis volledig op de computer. Of in die computer. Wat zo precies is, dat die elke mens daar buiten kan monteren. Dus de slimheid zit eigenlijk in het maakproces. En niet meer in de ambacht van de vakmens op de bouwplaats. Ik zeg altijd met die potloodstreep, die computer kan het heel nauwkeurig. Maar als je een timmerman laat komen, dan is de precisie van zijn werk afhankelijk van de punt van zijn potlood. Also, hoe groot die daar is. We zeggen dat willen we uitschakelen. We willen proberen de faalkosten, heel problematiek verhaal in Nederland, eigenlijk overal op de wereld. Gaat heel veel mis op de bouwplaats, vaak. En die willen we naar beneden halen. Kan toch niet dat we zoveel weg moeten gooien. Dus door het gebruik maken van die CNC, die computergestuurde freesmachine, moeten we nog eigenlijk in staat zijn huis te maken wat perfect precies zou zijn. Dus ons idee was, we willen nul tolerantie werken, geen schroeven gebruiken, geen lijm en geen gereedschappen op de bouwplaats. Een soort van IKEA-set met een zo'n inboedsleuteltje misschien. Zo gedaan, met de studenten afstudeerprojecten verzonnen. Dus die gingen echt hun masterproject daarmee doen. Was leuk. Eerst op schaal met zo'n kleine maquette. En dan tot in het detail uitgewerkt. Hier ziet je maar wat uit die rapporten. En je ziet zelfs, de moertjes die zijn er al in laten vallen in die elementen. Omdat je van bout alleen maar nog met een bout die dingen bij elkaar zet. Zo. Dit is hem. Wij hebben de revolutie. Het is het IKEA of Lego van gebouwen. Eerste dingen gemaakt, op de beurs neergezet. Het was super makkelijk. Die dingen in de vrachtwagen, oude vrachtwagen, dan zie je die jongens staan met een hamer en een glimlach zo'n ding monteren. Daar stond hij dan, als een soort van koffiehoekje, hebben we de hele week over gesproken. En alle op die beurs kwamen aan, oh meneer Bielo, wat doe je daar? Ik zei, ah, mooi project en zo. Jullie maken daar zo mooie gevels, denken jullie dat jullie ons kunnen helpen hier? We willen het echt bouwen en dat zien we echt. Dus we hadden die gevel al, daar is een isolatie in, dat is allemaal precies nauwkeurig gefreesd enzovoort. Zegt iedereen, leuk idee, daar gaan we helpen. Dus wij moesten plannen verzinnen. Dat was nog best moeilijk. De stad vond dat wij geen nieuwe gebouwen nodig hadden op de TU. Dus ik was hier bij de stadhuis en dan zeg ik, ja, meneer Bielo, jullie hebben genoeg gebouwen en eigenlijk te weinig parkeerplaatsen. Vergeet het maar. Ik zo, ik wil eigenlijk een huis vragen, zo'n kleintje maar, zo'n bushalte. Ik zeg, ik nou even terug naar die kamer daar van die mevrouw. Ik zeg, als wij nu een overkaping maken voor fietsinstellingen, dan zijn we eigenlijk geen ruimte kwijt daar beneden. Meneer Bielo, ik vind die idee leuk, hoe je denkt. Ga dit maar verder uitwerken. En dus bij deze het mooiste overkaping van een fietsstalling ooit. Dus wij gingen een zo'n steigerbouwsman, dat zijn de jongens van Royo, die hebben ons dat ding verleend. Die kwamen aan met heel grote gereedschappen en op dag 1 ging het meteen beginnen te regenen. Volgens mij was dat boven, code oranje. Ik zei, oh, godverdikkie, wij gaan allemaal hier nat worden. Dus ik draag vaak geen helm, maar op zo'n dag draag ik graag een helm. En dan komen die met grote hijswagen en noem maar wat, met beton. En dat als je lichtgewicht bouwt, dan moet je voorkomen dat jouw gebouw wegwaait. Dan hebben wij boven 3 ton, weegt 3000 kilo, weegt het hele gebouw. En onder hebben we 14 ton aan beton. Dat is een beetje raar, hè? Maar op een gewone bouwplaats stop je het allemaal ondergronds. Dus onder de aarde, daar laat je het hele file beton verdwijnen. Wat dan een mooi licht gebouw van boven zou vasthouden. Als je hem niet mag ingraven op een parkeerplaats van de TU, waar we sowieso veel te weinig van hebben, dan moet je dat daar opzetten. Dus we hebben hele zware blokken beton daar. En helaas waren die betonblokken zo groot dat er nu geen fietsen meer onder mogen geparkeerd worden. Maar dat mag ik niet in het openbaar zeggen. Daar is wel een fietsrek in, maar je moet heel moeilijk doen en de kleine fiets hebben om eronder te parkeren. Maar ga het niet tegen het stadhuis vertellen.
In de productiehal die dingen bij elkaar gezet, allemaal in een vrachtwagen en dan hup, zag je naartoe. Wij dachten, als het zo'n slim systeem is, dan vragen we gewoon studenten die daar geen idee van hebben wat het doet, met een korte inleiding om het zelf te bouwen. Oh, vond iedereen leuk, bouwen doen ze graag. Zijn net klaar met bakkie labs, nu gaan we gebouwen maken. En dan kom je daar, in de regen. Een beetje staal was nodig, de draagconstructeur trouwde dat allemaal niet. Nou, dan zagen we ineens dit. Die mooie OSB-platen die dan van circulair, duurzaam, afkomstig, archaïsch afval geperst zijn. Dus heel duurzame platen. Die hebben een beetje het probleem dat ze ten opstelling van die mooie platen die wel tegen vocht kunnen, maar heel vies zijn omdat er heel veel scheikunde in is, dat ze niet opzwellen. Ja, die gingen dan groeien als gek. En we hadden nul tolerantie, dus een gat van 10 centimeter, daar kwam ook een pin in van 10 centimeter. Zo, ha. En dan hebben we opgezocht, dan hebben die een 2% opzwellingscoëfficiënt. Wat betekent een meter wordt in 1 centimeter een 3. Of zo. Zo. Geen gereedschappen op de bouwplaats. Nou, ik had daar toch wat meegenomen voor de zekerheid. En dat hadden we ook hard nodig. Dus elke mes- en groefverbindingen die daar zo mooi droog in de hal, in de rij in Rotterdam werkte, die werkte hier voor geen meter. Dus we moesten overal flink aan zagen. En dan die dingen erin gezet. En wat uiteindelijk op de loods met één hamer te doen was, hadden we hier nodig, we hadden nog niet eens zoveel hamers die we nodig hadden. Dus we moesten grotere hamers pakken. Maar dat is ook een zegging. If you can't fix it with a hammer, use a bigger hammer. Dus we hebben hele zware hamers nodig gehad. En dat was ook een beetje meteen lawaai overal. De mensen omheen die gingen zich een beetje naar zo'n meneer Bilo. Wanneer zijn jullie klaar? Waarom? We kunnen het niet meer uit. Dus we kunnen de ramen niet openen omdat jullie zoveel lawaai maken. Ik zei, ja, dat hoort allemaal bij het leerproces. En dan zie je nu hier die vier mannen flink in de ritme kloppen om die elementen daarin te tikken. We hebben echt op de hele parkeerplaats allemaal zaagsels. Dan kwamen zijn collega's zo, geen gereedschappen op de werkplaats en geen schroeven. En zei, ja, daarvoor zie ik heel veel zaagsels wat jullie doen. Ik zei, ja, dat is een beetje, je moet van de fouten leren. Het is ook makkelijk als je na ABO-wet elementen maakt die per twee personen 50 kilo niet boven mogen komen. Dus die zijn zo'n 43 kilo. Ja, dat is allemaal mooi op papier. Maar als je 50 kilo blokken boven je hoofd moet dragen, is het best moeilijk. We wilden ook geen hijskraan gebruiken. Maar tot het einde kwamen het heel nauwkeurig, met een beetje gedoe, nog wel bij elkaar. Staat hij dan zo. Heel mooi. Dat is Jeroen. We hebben voor dit mooie foto hebben we zijn veiligheidsgordel even weggeretoucheerd. Ik ben heel goed in Photoshop. Je mag niet zonder veiligheidsbescherming op zo'n dak zitten. Hoe blij je dan ook bent. En dan ging het de gevel. Gevel is een composiete, die kun je zo frezen en dan vouwen. Het is niet een hele mooie circulaire product, zal ik zeggen. Maar ze zijn eraan bezig om te kijken van hoe kun je hem laten recyclen. Maar dat was voor ons wel goed, omdat je het ook allemaal digitaal kunt tekenen, produceren en dan ter plaatse monteren. Heel gek systeem, ik ga daar een beetje sneller overheen, maar hier zie je een beetje de slimheid van onze ingenieurskunde. We kunnen van één zo'n probleem, kunnen we klein splitsen in allemaal onderprobleempjes, om dan te kijken van wat zou er nu fout gaan. En dan kun je allerlei verschillende manieren verzinnen hoe je dat bij elkaar doet. Als je bijvoorbeeld daarboven kijkt van de assemblage, zou je hem nu parallel inhangen, van onder naar beneden, indraaien of zover, kun je verzinnen van wat zouden problemen zijn. Dus we proberen met zo'n matrix, dat noem je ook een morfologische box, heel pessimistisch van tevoren na te denken van wat kan allemaal fout gaan. Dan moet je dat eigenlijk in je hoofd of in je computer of met kleine maquettetjes proberen en aan elkaar. Uiteindelijk kom je dan bij zo'n keuze. Je kunt er overal een waarde aan geven, dat is heel goed, dat is nou ja, en dat is slecht, en dat is heel slecht. Uiteindelijk zou je dan afhankelijk van wat jij nu als eis stelt, een mooie pad door zo'n systeem heen. Dus we gaan hem zo monteren met die detail, op die manier en zo, om het uiteindelijk makkelijk te monteren te hebben, makkelijk weer uit elkaar te halen, waterdicht, windvast enzovoort. Windvast is wel leuk, hier zie je de snijpatronen, daar ga ik een beetje overheen.
Dat is uiteindelijk wat je daarvoor vreest. En zo ziet die plaat dan uit als je ze vreest. Nou ja, dan ga je over nadenken van hoe klik je hem daarin. We hadden daarvoor gekozen bovenin hangen, beneden klikken. En dan zeg je klikken, dan zegt die meneer ingenieur, klikken, hoe stevig is jouw klikverbinding? Zo, klikken vast. Ja, hoe vast? Vast. Nou ja, raken jullie de 900 kilonewton per vierkante meter? Zo, wat zijn de getallen? En dat zijn de windbelastingen. Jullie moeten wel opletten, als de wind waait, heel hard in Nederland, dat de panelen niet over de hele parkeerplaats vliegen. Is jammer voor jullie mooie huis, maar nog veel erger als er iemand langskomt. En dan krijgt hij zo'n ding op zijn hoofd. En zo, ja, veiligheid, goed. Studenten een beetje verder, laten wind testen en dan gaan we het labor in. Ik dacht, we willen een beetje klussen, niet laborwerk doen. We willen toch hands-on. Maar ja, was noodzakelijk. Dan zie je hier zo'n klein detail. Als we hier inzoomen. Daarboven zie je zo'n rechte stukje aan dat kleine neusje. Dat is uiteindelijk hebben we het over zo. Dat is aan iets van 3 mm. Dat ding kan 1600 newton. En dat is 900 newton. Dat is bijna de helft. Maar deze geometrie van dat hoekje maakt dat je hem nog afkrijgt. Deze is zo dat je hem nooit meer loskrijgt. Zo van hufteproef. Dat is wel leuk als je van tevoren zegt, ik wil een gebouw maken waar een gevel aan hangt die je nooit meer los kunt krijgen. Dan moet je die kiezen. Die gaat ook nog tornado's overstaan. Aan de rechterkant dan heb je wel eentje waar je met een kleine tikkie die weer los kunt krijgen. Die nog steeds zo stevig is dat die de Nederlandse windkrachten overleeft. Dus helemaal gedoe. En dat hebben we ze allemaal monteerd. Die studenten die vonden allemaal leuk. Er waren van tevoren al gaten in de muur. Paste perfect. Op het eerste gezicht. En dan staat die Tilman dan daar. Als je geen tolerantie hebt en zo'n stukje hout ietsje uitzet, nou ja, dan kom je met jouw 10 mm bouten en een 10 mm gaat niet meer verder. Dus wij moesten 12 mm boren kopen en elke 10 mm gat even op 12 openboren, omdat wij die beugels daar wel in krijgen. Tolerantie op de bouwplaats. Niet doen. Maak altijd gaten groter als de bouten en de parkeerplaats ook ietsje ruimer dat je die deuren van je auto nog open krijgt. Dus maak hem nooit perfect. Gevel daarin gehijsen was ook een mooi verhaal, maar die ga ik nu niet vertellen. Dan kwamen we met al die elementen daartoe. Die gingen we dan lekker, als het lekker licht, die gingen we opzetten. En dan, ja, zitten we hier ergens naast. Hier, zo'n stukje van 2 centimeter. Klikte die even niet. Nou ja, zo'n hele huis op de hele lengte, die wordt dan als het nat wordt ietsje langer. En pakken was ook ergens nog in die digitale file. Ergens een foutje van een versie van 's nachts om 12 en die 's ochtends om 6. Die was ietsje anders, omdat heel veel mensen oververmoeid aan werkten. Maar uiteindelijk hebben we het gered dat we omhoog zijn. Heel veel mooie details kunnen. De achterkant van het gevel is één grote spandoek. Het is echt zo'n soort van een spandoek. Supergek. Dat was echt voor mij de aha-moment. Je gaat een hele bende studenten een huis laten bouwen waar ze van tevoren gaten in laten tekenen die die vrees dan vreest. En dan ga je een ander bedrijf op de andere kant van Nederland een doek lassen. Dat is dat rechte spul hier. Waar gaten in zijn die dan met veertjes er aankomen. En op de bouwplaats komt alles bij elkaar dat je uiteindelijk wel helemaal daarover klikt. Boah, ik zeg, dit is echt, als dit digitaal werken is, dan ben ik daar een hele grote voorstander van. Maar je ziet ook zo'n veertje, die heeft zo'n beetje speling. En dat is juist wat je nodig hebt. Je moet zo'n beetje instellen, omdat die afstand overal een beetje veranderen. Maar daar kun je dan heel goed mee. Dat is ook de reden waarom om jouw spandoek een elastiekje is. Soms is die matras maar net even op maat. Dan kun je een beetje trekken. Gekke ideeën overal. Waterdichtheid was natuurlijk een groot probleem. En dan zie je hierboven ook meteen dit schroefje in. Ik was toch op een bepaald moment bang, omdat ik zo heel lomp daar een beetje aan trek. Ik zag, hier zijn we nu op het dak, daar komen we nooit meer naartoe. Hoe kunnen wij zeker zijn dat er echt niks fout gaat als de wind hier overheen waait? Ik zag, als de eerste plaat waait, dan heb ik 3 uur nodig om een steiger te regelen, daarboven ergens iets te doen. Dus ik heb dan maar nog een paar schroefjes daarin gedraaid. Daar waren ze niet zo tevreden mee, onze studenten. Maar ik zeg, veiligheid gaat voor. En tip van mijn kant, als je ze 1 keer inschroeft, blijven ze waterdicht. Als je ze in en uit schroeft, dan heb je daar meteen lekkage. Dus als je zoiets doet, 1 keer in en nooit meer aanraken, anders heb je een probleem met water. Zo komt alles lekker bij elkaar. Hier heb ik ook weer de veiligheidsharnes eruit gefotoshopt. Je mag op die hoogte niet zonder veiligheidsmaatregelen. Daar staat hij dan.
Heel mooi zie je hier nog dat de linker raam hier, dat glazen stukje, is onzichtbaar. Dat is een nieuw glas, dat is een anti-reflectieglas. Onder de juiste omstandigheden lijkt die of die onzichtbaar is. Dus extra zo gemaakt, dit glas, dat het niet reflecteert. Hebben 3 mensen al gebeld. En onze secretaresse liepen naar mij. Marcel, ze hebben de ramen glazen ruiten gejat in het gebouw. Zo, oh, dat is moeilijk, daar hadden wij een kraan voor nodig. Ik zei, waar gaat het over? Dan ben je naartoe. Zo, ah nee, ja, nu snap ik het. Er was iemand langsgelopen die dacht dat die bouten elementen weg waren, maar ze waren gewoon onzichtbaar. Dus werkt best goed. Maar moet je opletten dat... Ik ken ook mensen verhalen waar mensen de neus hebben gebroken omdat je het niet meer ziet. Dan loop je zo tegenaan en zo... Oh. Dat zijn dan die ruiten waar je zo vogels op moet plakken. Of misschien voetgangers. Ze zeggen, hey, opgelet. Dus met die hele nieuwe transparante wereld van glasarchitectuur even opgelet. Voor ons is dat een heel mooi gebouw geworden. En terwijl jullie er langs fietsen of rijden, dat een heel strakke lijnen zijn, zien wij overal die kleine voegen die maar hier 7 en daarboven 3 mm zijn. Omdat het toch even niet echt past. Het is helemaal dicht. We hebben 1 kleine lekkage gehad. Die hebben we nog een paar weken moeten fixen. Omdat we ook geen groot wilden hebben. Een moderne architectuur heeft geen grote, heb ik maar laten vertellen. Dat moeten we alles in de gevel afwerken, omdat het kan, weet je. Ik zeg maar, dan zijn nog die problemen ook meteen verstopt. Ik zeg, als ik thuis bladeren in mijn goot heb, dan zie ik dat het daar overheen loopt. En dan kom ik even met mijn trapje, dan met een bezem even schoonmaken en die allemaal die bladeren uit. Dus mooi onderhoud. Dus leuk te doen. Dan weet je dat het meteen loopt. Hier verstop je al die problematieken. En dat hebben wij intern afgeleid. Weet je, dat is verstopt. Een soort van magie. Daar houden architecten soms van. Dingen niet meer te laten zien. Onzichtbaar opgelost. Maar als het hier fout gaat, dan heb je binnen gewoon lekkage. En dan is het hout weer ietsje groter. En dan krijg je meteen ook nooit meer uit elkaar. Ik ben nog niet helemaal duidelijk zeker of we het allemaal zo weer uit elkaar krijgen. Maar dat is de volgende test. Als we aan het eind van deze jaar afbreken, dan zien we echt hoe slim ons systeem echt is geworden. En dat is dan, zijn we heel hartstikke trots op. In totaal waren er een bende van 100 studenten bij betrokken. Iedereen heeft heel veel geleerd. Wij eigenlijk om zo meer. En die staat daar. Superleuk. We gaan er nu vergaderen in. We gaan er testjes in doen. We hebben zonweringen getest. We hebben akoestiek gemeten. We hebben het meegenomen in verdere onderzoek voor afstudeerprojecten. Die dan eigenlijk in het gebouw kunnen doen wat ze willen. Omdat het eigenlijk geen echte gebruiksruimte is waar wij dagelijks aan moeten hebben. Dus daar kun je gewoon lekker speels mee omgaan. En als ik het vergelijk met de gekke idee die we voor hadden en dat gebouw wat er nu staat, ben ik er heel trots op. Dit is al de versie 3 van het gebouw. We hebben heel lang ontwikkeld en Pieter was daar lekker bezig. En daar hebben wij nu al 42 fouten op de lijst staan. Er zijn er zeker nog een paar. Een paar hebben we opgelost. En in de versie 3, in de versie 4, 5 nu, Pieter is bezig met kantoor binneninrichtingen nu, waar hij met klanten doet. Dan is gelukkig geen regenwater binnen zo'n kantoor. Heeft hij al versie 5 of 6 uitgewerkt. En voor ons is het eigenlijk leuk dat de volgende, als we hem mogen neerzetten, dat hij eigenlijk al 42 keer beter is. Omdat we van al die fouten die we hebben gemaakt geleerd. En dat is dan eentje, die zal ik nog niemand verkopen. Met een garantie van 3 jaar en 10 of noem maar wat. Ga maar bellen. Nee, liever niet. Wij moeten dat op een speelse manier bij ons intern tot het uiterste brengen. Om altijd achter te komen van, wat kan er nu echt fout gaan? En sommige dingen, daar weet je van tevoren, ervaring, simulaties, dat gaat fout. En sommige dingen die moet je gewoon proberen. En soms moet je ook aan de studenten overlaten dat ze maar zelfs mogen besluiten. En dan zijn die foutjes die later opkomen ook weer de reden waarom ze daarvan slimmer geworden zijn. Dus vandaar, hartelijk bedankt voor jullie aandacht. En ga naar buiten, maak zo veel fouten als mogelijk. En je bent alleen maar een stomme mens als je niet beseft hoe je het op andere manier kunt doen. En hoe je dat de tweede keer beter zou doen. Hartelijk bedankt. Dankjewel Marcel. Ik weet niet hoe het u vergaat, maar als ik weer 20 was, dan loop je toch hier binnen. Hè? Begrijpt waarom er zoveel studenten naar bouwkunde willen. En omdat het vrije denken en het doen realiseren en kijken wat er gebeurt, dat is heel inspirerend. Super, dankjewel. We zijn een beetje in de tijd uitgelopen. Zijn er belangwekkende, urgente vragen voor Marcel? Dat is een goede teken. Ja. Hiervoor is vraag.
Ja, precies. Dus ik zal de vraag even herhalen. Als je met nul tolerantie werkt en je moet een grotere hamer pakken om het in elkaar te krijgen en je slaat, dan loop je een groot risico dat je je hout splijt. Precies. En dat is in eerste instantie zal ik zeggen, als je echt wil dat nooit meer uit elkaar komt, dan moet je met nul tolerantie werken. Dat zijn bijvoorbeeld meubels of zo die je dan echt een tikkie geeft. En dan gaan die eigenlijk een beetje opzwellen door de gewone luchtvochtigheid. Dan krijgen ze echt nooit meer uit elkaar zonder ze te beschadigen. Als je iets maakt wat je altijd weer oud en in elkaar wil zetten, dan maak gewoon alsjeblieft wat grotere toleranties. Het gatje moet iets groter als de bout. Onze hele autowereld en alles wat ons omgeeft is eigenlijk altijd op een losse tolerantie ontworpen. Dus de kogellagers die moeten dan net overheen. Soms moet je hem wat warm maken of zo, maar dan zijn ze heel erg een passing, noemen we dat dan. Maar maak hem altijd zo dat hij ietsje ruimer is, anders splijt het meteen. Dan zijn er sommige houtsoorten gevoeliger voor splijten en sommige minder. In ons geval is het een beetje dat EcoBoard vergelijkbaar met de OSB, dus echt havermoutplaten soort van. Dat is super kwetsbaar en dan is nul tolerantie echt geen idee. Dus dat was een grote fout, maar dat wisten we. Als leraren wisten we het van tevoren een beetje beter in te schatten. Maar laat maar gaan we doen. Proberen we. We hadden alle problemen overzien. Of een paar problemen kunnen overzien. En daarom ook wat gereedschappen meegenomen. Je moet ook fouten toelaten. Anders ben je altijd de zeurpiet die alles weet van tevoren. En je neemt de studenten en die medewerkers en die collega's het horeca... Horeca is iets anders, hè? Dit aha-momentje om te zeggen, ah, dat is fout. Nog een vraag. Ja, ja. Nou, iedereen de vraag meegekregen, het slechte weer was een zegen om veel fout te kunnen maken bij dat huisje. Ik zeg het altijd tegen collega's van ons, jongens, ga het bouten maken. We hebben collega's die gaan een fractie van een sectie van een stadmeubilair bouwen voor binnen. Ik zeg, ja nee, ga bouten zetten in de regen, sneeuw daarop. Dan zie je wat er gebeurt. Soms gebeuren er heel gekke dingen. En soms ook niet, dan is het goed. Maar ja, dus de regen was voor ons echt een zegen. Daarachter nog een vraag. We hebben hem nu... Even wachten, Marcel. Achso, sorry. Hoe lang blijft het huisje staan, is de vraag. Wij zijn nu van plan dat wij hem in de herfst afbouwen. Dat vind ik ook heel leuk, omdat ik echt wil kijken van hoe makkelijk die uit elkaar gaat. Ik heb nu al het gevoel dat wij een lekker zonnige dag moeten kiezen om ze makkelijker uit elkaar te krijgen. Of heel veel stoken van binnen misschien. Maar ja, tot mijn eigen spijt moet hij nu weg. We hebben een 5 jaar vergunning gekregen. We zijn in het derde jaar. En de TU zelfs vindt het een beetje aan de tijd dat dat weer ruimte wordt voor iets nieuws. Dus ik denk dat wij ze deze herfst afbouwen. Dan is die vraag van, wat doen we daarmee? 2 mogelijkheden. We gaan het verplaatsen om het afbreken opnieuw opbouwen te testen. Maar dan weet ik al dat we dat probleem hebben, omdat ik toch een paar schroefjes daar had in moeten draaien die dan niet horen. En die misschien dan later lekkage veroorzaken. Of we gaan kijken hoe we dat hele huis volledig weer afbreken en in de gewone materiaalstromen terugvoeren. Dus het circulaire verhaal te testen. Lijkt me ook leuk. Ze vragen aan jullie of jullie 2 mooie aluminiumkozijnen nodig hebben. Dan heb ik die misschien aan het eind van de winter voor heel goedkoop in de aanbieding. Nog een laatste vraag. Uw verhaal triggerde bij mij verhalen uit de historie van de Romeinen bij bruggenbouw. Ja. En toen heb ik dus ooit een verhaal gelezen, ik kan het niet echt goed vertellen, maar het kwam erop neer dat die brug zodanig in elkaar gezet was, zonder de toenmalige schroeven en bouten, en dat het een soort sluitstuk was, ja, die zorgde dat die hele brug hecht en goed was. Ja. Toen bij strijd is uit elkaar gehaald, dan konden ze nooit meer in elkaar zetten. Ontleent u daar met uw studenten wel eens inspiratie aan? Die meneer had het over de kroonsteentje van de Romeinse bruggen, die als je ze uit elkaar haalt, dan soms niet meer in elkaar gaat. Maar in principe is dat ook wat ik bij mijn studenten ook meeneem. Onze draagconstructeuren, die gaan ook op die manier bouwen. Bijvoorbeeld, we hebben nu een glazen brug, die met zo'n kroonsteentje in het midden een volledige drukboog sluit en je met glazen bouwstenen brug kunt bouwen. Best gek. Dat zijn hele mooie leermomenten waar je met zo'n heel ouderwetse principe de manier van doen en de krachtwerking kunt laten zien. Dus wij hebben vaak dit soort van voorbeelden van
heel toen. En ook de piramide, daar hebben ze gekke dingen gedaan die heel makkelijk ook in hedendaagse opleidingen en oefeningen kunnen gedaan worden om ze echt te zeggen, zo gaat het. De hefboom bijvoorbeeld, dat is ook zoiets. Ne? Hoe een klein mannetje heel veel kan heffen als de hefboom maar juist is. Dat is wel leuk. En zo is ook het kroonsteentje bijvoorbeeld van zo'n bruggetje heel erg indrukwekkend. Als je ziet dat alles eigenlijk in een, nou ja, Gaudi, daar ben je meteen van de omkeer van de kettinglijn die vrij hangt. Als je die omdraait, dan heb je perfecte druklijn. En zo heeft Gaudi zijn hele kathedrale Sagrada Familia eigenlijk op zijn kop ontworpen met touwtjes en kettingen. En zei, jongens, dit alleen maar een baksteen op zijn kop. Best leuk. De allerlaatste vraag. U kent ongetwijfeld het Arabisch Instituut in Parijs. Ja. Waar ze voor zonweerontwerp Jean Nouvel diafragma's hebben gebruikt. Ja. Er werkt er geloof ik niet één meer van. Nee. Maar op het gebied van diafragma's is natuurlijk geweldig veel vernieuwing geweest. Er is een klein cameraatje in je zak, daar zit ook al een soort diafragma in. Zijn daar geen ideeën aan te ontlenen voor zonwering in een grotere vorm? Ik herhaal nog even deze Jean Nouvel, bekende Franse architect. Die heeft het Institut du Monde Arabe ontworpen in Frankrijk, in Parijs. En die heeft gebruik gemaakt van de diafragma van een camera. Dat zijn die zo'n iris die groter en kleiner maakt. En dat heeft hij gedaan rond 84 of zo. Ik ken zelfs de hoofd van de ontwikkeling, het engineeringsteam, Wilfried Häusler van Schüco, is die inmiddels, die dat toen voor de gevel aannemer maakte. En het gebouw zelf, die hele mooie gevel, duizenden van die diafragma's in roestvrije staal uitgevoerd, met heel veel mechanische moeite, die hebben ze tijdens de opening een derde kunnen laten draaien. En dat was de hoogste percentage ooit. Dus het werkte nooit meer als een derde en binnen een paar weken was die alweer stil en het werkte nooit meer. De architect, ik heb hem zelfs twee keer ontmoet, die zegt, ja, ik snap niet waarom ze het niet aanzetten. Ik zei, ja, omdat die stuk is, je sukkel. Nee, dat vind ik echt, dat zijn allemaal boze verhalen die mensen vertellen dat het niet werkt. Het werkt zo mooi, maar die vinden het gewoon niet leuk. Ik zei, ja, je moet het ook toekennen als je een foutje maakt. Supermooie gevel, inspiratie voor elk student als hij bij ons binnenkomt. En ik zal een hele verhaal kunnen vertellen over 5 uren over diafragma. Zonweringen, omdat ik er elke semester tenminste 4 heb. Ik laat er meestal maar eentje toe. Ik schrijf ook soms een beetje, ga eens kijken naar de Instituut du Monde Arabe en ga die niet kopiëren. Omdat je blijkbaar als je innovatieve, gekke zonweringen googelt, dan kom je op deze. En wij hebben daar inmiddels 30 van gebouwd. En het beste is dat je gewoon 150 camera's sloopt. Omdat die in mijn camera 200.000 keer zonder moeite doet achter elkaar. Want dan ben je bij zo groot en dan moet je daar weer van 54 in de lengte, 36 in de hoogte, dan ben je bij 530 per vierkante meter. En dan is die vraag, hoe groot is de kans dat dat weer uitvallen? Maar in de camera is dat echt, werkt die perfect. Maar zodra je die groot doet, dan wordt het al moeilijk. Dus daar is heel veel inspiratie, maar je ziet ook bij dit gebouw dat het daar niet gaat. En die hadden best een flink budget. Is er nog een traject waarop doorontwikkeld wordt, of is het gewoon af? Nee. Dit is een van mijn wonderbaarlijkste gevels en masterpiece of engineering, maar ook een super voorbeeld dat het zo niet kan. Ik denk dat wij nu meer tegen smart materials gaan, dus slimme materialen die bijvoorbeeld door op te warmen verduisteren. Dat zijn die brillen die jullie soms ook kennen. Zodra je naar buiten komt, wordt die donker. Zoiets op glas. We hebben collega's die zijn in Eindhoven bezig aan scheikunde-elementen, kristallen die in de glazen ruiten zitten, die je met stroom of met verschillende golflengtes kunt aansturen, dat ze juist de warme straling eruit halen, dat je koud licht binnenkrijgt of energie daarmee opwekt. Ik denk, daar gaan we naartoe als wij niet meer onze rolgordijnen of lamelletjes voor de ramen willen plaatsen. Eigenlijk proberen zo min als mogelijk bewegende delen. Of te kijken van hoe je ze wel in kunt zetten dat ze lange, lange meegaan en weinig onderhoud eisen en veel plezier en ja, vooral ook het doen. Goed, dames en heren, we gaan daar toch een streep onder zetten. Hoe interessant dit ook is en hoeveel vragen we nog af kunnen vuren. Marcel, voor jou een fles wijn. Oh, hartstikke bedankt. Dat is één, maar er is een belangrijker cadeautje, althans dat vind ik zelf. Want hierin zit een...
plastic voorwerpje waar de microscoop van Antonie van Leeuwenhoek een soort van ingemaakt is. En dat krijgt elke spreker. Dat is een heel exclusief ding. Ik heb hem op mijn bureau staan. Alsjeblieft. Hartstikke bedankt. En reuze dank voor je zeer inspirerende verhaal. Graag gedaan.